We hebben een actie georganiseerd waar inwoners van de gemeente Wijchen hun vuurwerk kunnen komen inleveren. En dat gaat boven verwachting tot nu toe hartstikke goed. We vinden het hartstikke mooi dat mensen hun vuurwerk afsteken, maar dat de rommel die op straat blijft liggen, ja, je ziet hoeveel het is, dat is een stimulans is om ook even mee te werken aan een schone wijk, aan een schone buurt weer, zodat de mensen ook weer nieuwe jaren in schone wijk verder kunnen gaan. Daar hebben wij ook de capaciteit niet voor om dat allemaal in een korte tijd op te gaan ruimen. Nou, daar vragen we de hulp van de inwoners bij. De inleveractie is pas net begonnen, maar de kilo's stromen al binnen. Sommigen hebben zelfs een aanhanger vol met vuurwerkafval. Ja, wat ik nu even in die korte tijd dat ik hier was hier vanaf 2 uur en het is nu rond 2:30. Ik denk dat er 1000 kilo al is ingeleverd aan afval alleen al, aan vuurwerkafval. Dat is natuurlijk heel erg netjes. 270 kilo hadden we. Zo. En dat is natuurlijk heel veel. Hebben jullie het al allemaal zelf afgestoken? Nee, we hebben niet zelf afgestoken. Heel veel keken we en toen lag er iets en ik dacht, ja, dit is wel heel veel. Dus toen deden we in de auto laaien. Wel vet, maar ik dacht, het is wel heel veel toen ik het zag. En soms ook vervuilend voor het milieu, maar ik vond het ook wel vet om te zien. Het inleveren van vuurwerkafval loont. De gemeente Wijchen en Druten hebben een loterij georganiseerd en er vallen leuke prijzen te winnen. En hoe meer afval je inlevert, hoe groter de kans is dat je iets wint. Ja, ze krijgen voor elke 5 kilo die ze inleveren, krijgen ze een lot. Morgen wordt gekeken wie de prijswinnaars zijn. En dan maken ze kans op een bioscoopbon, een bon voor een zwembad. Maar zelfs een iPad. 3 iPads worden verloot voor de mensen die de bon vuurwerk komen inleveren. Je hebt aardig wat loten. Ja. Hoop je dat je iets gaat winnen? Ja, ik hoop het wel. Want er zijn wel wat leuke prijzen. Waar hoop je op? Een iPad of zwemkaartjes.